Raad van Advies, in zijn jaarverslag para 2023 te bisa. Naast de weerbaarheid van de economie staat ook de weerbaarheid van huishoudens in Aruba onder druk. Er lijkt weinig aandacht te zijn voor de bestaanszekerheid en financiële redzaamheid van burgers, waarvan een groot deel niet in staat is om de juiste keuzes te maken of niet in een situatie verkeert om überhaupt keuzes te kunnen maken. De groei van de economie lijkt niet in verhouding te staan tot de ontwikkeling van de financiële situatie van de mensen in het land. En dan vooral degenen aan de onderkant van de samenleving. Want Mike Eman tabisa, want de fractie die AVP tabisa, is Saki te Robo, die Evelyn Wever Cruz, die futuro, die nos siguiente generación, pero también die están con biba e dolor aquí, die presente die awe. Raad van Advies tabisa, orbowak el desarrollo del país aquí, lo cual te wordt afectado, lo cual te wordt quebrar turdia de weerbaarheid die nos conciudadanos, a oportunidad que ciudadanos tienen para por mantener su cabeza arriba agua. Y también, no únicamente generan de dificultad para hacer escogencia, pero nos generan, no tienen ni espacio para hacer escogencia. Y me cité erover. Of in een situatie verkeerd om überhaupt keuzes te maken. Vos podés imaginar, vos mens, que no se llega de una situación del país aquí, que ciudadanía no tiene espacio para hacer escogencia. E tem que viva com a realidade penosa que tem. E tem que viva com a hora vai botica, não tem que de 5 remédios aqui, 3 não te worden cobrir mais. Essa é a realidade de nos grandes.